Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. En kijkers, een van harte goede dag. Ik heb vandaag mevrouw Melgerts met wie we zullen praten. We zijn momenteel te RKZ, Sint-Vincentius Ziekenhuis. Mevrouw Melgerts heeft vaker aangegeven dat ze 5 jaar lang geen geld heeft ontvangen. Ze was ook bezig een case aan te vechten. En vandaag is zij ook dus jarig. We gaan een gesprek hebben met mevrouw Melgerts om te vragen hoe het is afgelopen met de case. Als ze er geld nog krijgen, want 5 jaar geen geld krijgen. En dus het zelf bekijken hoe je jezelf zal verzorgen, je vaste lasten zal betalen, is wel een groot probleem. Dus vandaag zullen wij dan even met mevrouw Melgerts praten om te kijken hoe mevrouw Melgerts het heeft gedaan. En kijkers, ik sta hier met mevrouw Melgerts en zoals ik u eerder aangaf, die na een verjaardag. Gefeliciteerd mevrouw Melgerts. Oh, dank u wel. U bent vandaag jarig en ook heeft u 5 jaar lang geen pensioen gehad. Dus net mee bij het publieke info dat mevrouw Melgerts nog iets van money, maar ik wou van u dus verifiëren dat het om pensioen gelden gaat. Oké. U had een rechtszaak daartegen? Ja. Afos mi bigi. Odi alasma, heerstranang. Desma abrawatra, die wo jere voor mevrouw Melgerts. Zij zet me in voor onrechtvaardigheid. Mi wan fos mi bigi morofara, mi wan condoleer alasma. Abrawatra toe over haar heen gaan voor mevrouw Etnel. Mi etak altijd adwen roko keba. Soms je go roko naar siki. Dat je actieschrift afgado zijn, je doet dat naar mi. Maar het gaat erom, je bent gepland. Ik ben heel dankbaar voor haar, het werk wat ze heeft verricht voor Abroko sa adu. Ago drape pag musbe go gado zijn karembaga. Toch? Dus condolences voor alle densma. Vooral de NPS'ers. En zijn er mee actie die de na mijn jaardag. Je ziet me weer weten, mijn pot wang bloemtje, omdat ik die bloem ben. Ik ben een orchidee, toch? Sami haal aan, ik ben naar CVC ziekenhuis, hè? Ja, zo mijn roko, 30 jaar. Daar, mijn roko. En als, wat heeft u gewerkt hier? Dus als zuster, misschien van welke afdeling? Alle soort functies me bekleed, ja. En ik was in de verpleging, ik moest afronden, mijn zwanger was ook nee, dat gedeelte wil ik eigenlijk niet hebben. Het is voor mijn dochter en ik. En ik heb ook een verpleegafdeling gewerkt als afdelingssecretaresse. Overal heb ik me ingezet. En ook belasten was transferred. Dat wil zeggen, langliggers voorkomen. Dus man talanga ina atoso, yumsorgu. Dat is maar gona oso, maar dat want dat je iemand zorgen dat dat oso voor asma, zet die voevanger in op. Dus dat we ook dat naar laatste functies aan mij bij abi. Samsa eigenlijk, we hebben over een pensioen. Soms onschrijf ik creëer shani. We beginnen aan een pensioen voor RKZ. Een pensioen voor RKZ ontstaat door meneer Wiebers. Hij leeft nog, meneer Wiebers. En toen waren we bij Rajpoor, nog een vergader. Maar in een vergadering voeren ze maar de bende. Dus dat is mij dat quorum, dus in een kwam besluit. Maar tijdens het takking over een pensioen, dan met actie wat vraag nog maar. Mitak if mi dede pay me money ego dat de tegen me luku na een risicoverzekering. Mitak mi na actie unu die een risicoverzekering. Im teri im actie mi fosi. Toch? En ineens misschien a atoso, je gaat een loonstrookje,
Dat de man pot een lijst, die moest tekenen dat je kiest een boekje in handen voor een pensioen. Dus soms, de man dwing, zo de aantal dingen komen, met andere woorden, koren bij de. Den personeel tevreden naar een pensioen. Dat met dat je allemaal aan een vloon teken naar schrijven. Mi na teken. Je man tegen me mevrouw Melchers, met dat een woman net druk me, Jana Falken krijgt nog notslanding, mi na teken. En ze hebben het beaamd, want de lukken de chimie pot me aantekening. Zo. Dus mijn libatorgo zo, een pensioen wordt ingehouden. Maar nou die mitron gepensioneerde, dan heb ik een briefje in handen van CV6 ziekenhuis. In dat briefje vermeldt dat een uitbetaling maandelijkse pensioen uitkeren. Dus maar leg me uit over alle maanden dat we kiezen met pensioen. En we want tegen den arkimang naar alles, maar we want tegen den dat 2 jaar pensioen uitkeren maandelijks aan een werkgever ging. Nou, je money sa alla moe je pot na wasi na money dat ik ga zeggen spaargeld. Dus dat de man schreef me dat doe ik nou, je gepensioneerd en 2015 en dat betreft een pensioen dat me daarna algemene pensioenfonds en dat na APF. Dat de man schreef ja, dat de man die maar heel verhaal bakken. De man pijzen gaan ons in de kou laten, al die toestanden. En de man tak, de non-libu in de kou, via pensioenfonds gaan ze uitbetalen. Dat interesseert me niet meteen. Je denkt, dat interesseert me. Ik heb recht op informatie. De man tak, en drapen het begin. Look ja. Dus ik kies informatie, dat de man tak bestuur en vanning, mim teken. Ik dacht, ik moest tekenen. Ik pot mijn hand tekenen. Ik dacht, ik no teken. Vanning, dat is de eerste pissie die vertering van ontstaan. Die is na uitvoering. Dus ik heb recht op pensioen. En omdat ik niet teken, dat ik kies money. Ik maak een rechtszaak. Dus is 5 jaar, maar volgens mij daarna afkatidisi. A Keesberg, op een lolo ergens anders met poring. Toch? Dan nou, 7 jaar langer, mijn kies pensioen, mensen. 5 jaar lang heeft mevrouw Melchers geen geld gehad. De pensioen, de geld waarop ze recht heeft, de spaargeld, heeft ze niet gehad. Vanwege het feit dat we informatiebrieven, loco, mijn want teken. Dus nou, Atori, go naar rechter, de mij doet briefwisseling. De RKZ, personeel, directie, geeft toe dat werkelijk mijn money de na ding. Want ik ga naar pensioenfonds tak, mina sabi. Als je me mag op een briefje dat me doorrood, dat ik dan op recht voor die briefje. Want mina de na pensioensysteem. Dus wat hier staat geschreven, berust niet op waarheid. Toch? Dus dan, die man tak dat ammonie de na ding, directie geeft aan, de schrijft van briefje die rechter, ammonie de na ding, dat mijn mening, een rechter moest bij potgelijk boeien die aher bestuur voor Atoso. Je begrijpt? Ik moest bij boeien, man zo me lang, want wat is er? Ik leek me dat een pensioen de ergens, de mannen sap me. En omdat men het teken van briefjes aan de op onwaarheid en aan een juiste briefje is de informatie dat 5 jaar lang aan jullie mijn money. Voor de verduidelijking, mevrouw Melchers, de man tegen u dat idee in een systeem voor APF. Ascrief, ja. Oh, ascrief ja nog erbij. Ja, inderdaad, dat idee in een systeem voor algemeen pensioenfonds. Ja. Maar u bent zelf gaan checken. En ik kom niet voor. Ik ben niet de enige. Een heel personeel, ja, komt niet voor. Maar het interesseert me niet voor hun. Ik vecht voor mezelf. Toch? En wat is er? Ik kom niet voor. En ze hebben de laatste briefwisseling hebben ze aan de rechter gezegd van mijn money die werkelijk naar ding. Dat mijn penny aan rechter moest bij boeide allemaal gelijk. Want
Want brief is berust op waarheid. De mannen zat me, toch? Omdat me betekent dat je straft me af voor 5 jaar in een pensioen. En zij vind het erg, omdat die atori kling, allemaal sabi bewijs de, dan a rechter mag verschuiven, het proces gaat ta augustus. Het is mijn verjaardag, maar wat tweeling. Feitelijk naar Holland, meestal me go te mijn verjaardag. Maar mijn man go wat me wacht aan rechtszaak af. Dus ik neem ze heel erg kwalijk van wat zich allemaal gebeurt. Je hebt mensen die hier 200 SRD pensioen verdienen. Ja, 200 SRD zijn mensen die mee zijn gegaan naar een systeem voor self-reliance. De man teken, dus dat is een probleem. Alles aan zei je tegen deze man is ja en amen. De man teken zonder dat je snapt dat de man, omdat het gezegd wordt dat hij moest tekenen. Toch? Wel, minder die vast aan dat hij. En dan, als dat niet er genoeg is, dat de man zijn wantrabriefje geeft, als schreef ja, goed ja, poting. Medische voorziening van gepensioneerde werkers voor het jaar 2016. Dat de man uitkiemen, dat dan dit moet hanteren. Maar dat is mijn hantering. Mi vanaf 2016, vanaf 2021. If je pot me naar 2016, want taki, dat 2016 bij de 10 sensi. Dan vanaf 2022, dat je haar mi pot naar 2016. Dan dat 10 sensi want gimme. Dus er zijn zaken die aangepakt moeten worden in het Sint-Vincentius ziekenhuis. Mevrouw Melchers, maar dan wat je doing zonder een pensioen 5 jaar langer? Wel, om eerlijk te zijn, ik bekijk dingen anders. Hè? Ik bekijk Sandra Fassi. Ik altijd taki. We praten allemaal over het evangelie, over beproevingen, over tegenslagen en al die toestanden. Maar ik heb geleerd, waar ik ben in de kerk, van zijn leermomenten. Ik zeg ook van, ik ben heel rustig gebleven. 5 jaar heb ik gratis gewerkt. Als iemand vindt dat ik geld heb genomen, ik nodig ze uit om naar de politie te gaan. Om te zeggen, mevrouw Melchers heeft me geholpen met wat dan ook. En ik heb moeten betalen. Ze mogen het doen. Ik heb gratis gewerkt. Ik zeg altijd tegen de Almachtige, wat wilt u mij vertellen? Wie moet ik helpen? If me bek is mijn pensioen. Toch? Dan zou ik praten als sommige mensen. Is jammer hè? Ze heeft zanga de monikaarta. Is jammer hè? Sa niet. Maar nee, ik ben geestelijk versterkt. Ik heb ook aan de rechter gezegd, toen ik de gelegenheid heb gehad om een talk met hem te hebben. Ik zeg eigenlijk, toch, 5 jaar lang. Ik heb een gezin, ik heb familie in Holland, toch? Maar ik betrek ze niet in bepaalde zaken. Ik zeg altijd, if dinner bin de familie bij Libi. Toch? Dus if no de me een briefje van ik heb geld nodig. Alla mijn fitjo, dit dat Jetty heeft gevraagd, dat heeft het werkelijk nodig. Toch? Maar om terug te gaan is, ik ben versterkt geestelijk. Want dan denk je aan die mevrouw met kinderen. Zij getrouwd naar Broki, Japsmassa, weet je, dus ik ben versterkt geworden om mensen te helpen. En daarom ik kring de trapo if onrechtvaardigheid deed. Omdat je joku, ligt van het ziekenhuis en joku. Als je onrechtvaardig bent, ligt van het ziekenhuis en onrechtvaardig, dan maak je de mensen tot patiënten. Je maakt mensen dat de gekierden schrijven. U begrijpt wat ik allemaal zeg, toch? En, is er al intussen een resultaat? Een rechter Giwan besluit? Een rechter dat augustus. En mi dit tegen augustus. Omdat, if you kies een vastlegging voor een atozo, voor een directie, toch, dat werkelijk mi money de ja, dan schroten de man. Zet boeien voor ze. Want je hebt hier gelogen dat ik ben aangesloten bij een bond, bij een pensioenfonds. Het berust niet op waarheid. En dan nu bevestig je dat je 5 jaar lang mijn geld hebt gehouden. Het is mijn geld, ik heb er recht op. Het heet pensioen, maar het is spaargeld. Toch? En dan geef je me een brief van 2016. Toch? Van medische voorziening. Ik ben van 2021. Dus je ziet wat er allemaal gebeurt. Hè?
Dus ik wil ook zeggen aan de mensen, ik ben versterkt hoor. Ik ben niet hier voor zieligheid. Ik ben hier om het volk te laten zien van wat hier gebeurt in het RK ziekenhuis. Het lijkt op toen men ontdekt had dat de paters zich vergrepen hebben aan onze kinderen. Dat gebeurt hier in het ziekenhuis. En wat ik heb, en dat heb ik de rechter ook gezegd toen ik de ruimte heb gehad om hem even een talk te hebben. Hij zegt, nee mevrouw Melkers, u moet rustig blijven. Ik dacht, mijn wous en mijn abba recht voor wous. Dus wanneer ik hier kom en ik zie bepaalde figuren, anderen die in Holland zijn, krijgen functies bij de vleet, niemand onderzoekt wat hun bagage is, dan vind ik dat je, dat met baas aan die zeg, met tegen volk eerlijk. Want dan met wous, want dan met reken, je kent hier niet, want ik ben directeur voor pensioen voor ja. Want colleg me want uit. Ik zeg, jij bent niet mijn gesprekpartner, omdat je Saba ontstaan voor een pensioen. Toch? Dus dat nu want tegen is maar op mijn jaardag. Dat zich heeft voorgedaan. Er zijn heel wat knelpunten hier in RKZ. Want na dit, ik hoop dat de mensen hun monikaarten krijgen dat er rust is. De verkiezing is al achter de rug. Alleen dit mijn zoontje doet nog een beetje stout. Hij moet het nog accepteren. Toch? Ga ik nu aanvechten? Nu is mevrouw Melkers bij de directie van het RKZ ziekenhuis. Want los van mijn pensioen zijn er ook zaken waarvoor ik ga aanvechten. Maar 1000 SRD die jullie hebben genomen, het heel personeel hoor. Maar het personeel, ik was zo'n beetje mij wakker. Ja, dat ben ik niet. Daarom vindt men me misschien opstandig. Toch? We krijgen koopkrachtversterking die in elkaar is gezet door mevrouw Melkers. Ik ben trots. Want als particuliere instelling zouden we geen koopkrachtversterking krijgen. We hebben ingezet, we hebben het gehad. Dan ineens je man potwang vooruit ontvangen 1000 SRD. Dan de loonstrook vooruit ontvangen 1000 SRD. Dan ineens de mij houden in. Dan heb ik niks toch. Ik heb een onderzoek gedaan. Het enige SZF, men moet nagaan. Wanneer SZF niet kon betalen, dat de directie moest voorschieten. Dus dat moet nog in elkaar gezet worden. Ik ga bezig zijn met RKZ. Los van mijn pensioen ga ik ook naar richting de bond. Ja, ik ben voorzitter geweest van de bond. Ze hebben me ook voor het gerecht gesleept. Vanwege dingen die ik heb gezegd via personeel. Via pers hebben ze me voorgebracht. En daar is het een 54.000 SRD. Die is ingehouden van de leden voor een scholierenproject. Ik zat in Holland, toen ik ben gekomen heb ik het 58.000 hebben ze genomen van het personeel. Ik ben zelf naar de politie geweest. Ze hebben gezegd, mevrouw Melkers, uw naam komt hier niet voor. Niemand heeft een klacht gedaan naar u toe. Maar om bepaalde dingen glad te strijken, moet opa Sorobaka. Maar alleen moet ik dit in orde maken. Mensen, dus mevrouw Melkers is jarig. Mevrouw Melkers is gelukkig. Mevrouw Melkers is dankbaar door het niet krijgen van pensioen. Om inzicht te hebben voor Jip Disma, Nafa. En daarom met Wakatrapu voor Jipisma. Daarom met ik mijn auto voor Jipisma. Geestelijk ben ik versterkt. Geestelijk door de bemoediging van de mensen. Die bemoediging, de brieven, bemoediging, teksten sturen. Ben ik sterk geworden. En het evangelie die ik heb gehad. Om te weten wie ik ben, wat ik hier ben komen doen. En als je moet doen, staat ook geschreven in de geschriften. Ga je mijn kruis moeten dragen. Je wordt vernederd, je werkt voor mensen, je wordt vernederd, je wordt vertrapt, je wordt bedreigd. Zelfs door de minister van Justitie en Politie wordt je bedreigd. Of IMF bedreigd, UNICEF bedreigd. Alleen om zaken recht te trekken voor de burgers, voor de Surinaamse volk. En we gaan door. Ik wil ook aangeven, nu op het ogenblik is er een probleem, ik ga straks naar daar. Mensen worden uit huis gezet, kan niet. Er is een bepaalde regel. Je kan tikkers, maar morgen moet je eruit. Er is een vastlegging en de mensen moeten nu euro betalen.
Alle appartementen, de mensen die een huis hebben en staan zo af, daar moeten de mensen euro betalen. Ik heb een case waar die vrouw €600 moet betalen met haar gezin. En met borg wordt het €1200. Er is een wet. Die valutawet moet men gaan openbreken en zomaar men kan buiten naar DNA. Om stopzetting te zetten, want onze mensen kwijnen weg. Onze kinderen kwijnen weg. Weet je hoeveel mensen nu op straat zijn? En vooral van de kisa monikaarta, de kisa financiële. Mensen worden uit huis gezet omdat de kisa monikaarta 3-4 jaar niet gehad, worden ze uit huis gezet. Dus die dingen gaan we aanpakken. Maar ja, ik ben jarig vandaag mensen. En ik zal zeggen van dit, daarom ben ik hier. 5 jaar ben ik onthouden van mijn geld die mijn pensioen heeft. Die pensioen heeft. Mijn spaargeld. Alleen maar op leugen. U heeft me begrepen, toch? Afvallig begrepen, toch? Je legt me uit dat me dit algemene fonds. De mannen sap me dat je want dat me teken een brief in een zin de, dat me pot mijn handtekening, dat omdat me weiger, dat je straft me 5 jaar af. En mijn mening hoor, ik weet niet hoe ze werken, maar mijn mening, if me kon naar je also, en je bekend dat werkelijk je voeren, zet ik je in de boeien. En if ziekenhuis schreef een briefje, die rechter, dat werkelijk mijn pensioen, dit na ding, dan moet je het ziekenhuis, dan moet je ze in de boeien zetten. Want ik ben 5 jaar onterecht benadeeld. Maar ik ga het niet laten, ik ga het zo niet laten. Misschien wordt het Sint-Vincent ziekenhuis Melgers. Dus dat wil ik aangeven. En iemand, wat ik wil zeggen, Umbrazo schreef voor ondersteuning, schreef je en Sami, wat tegen je afvallen. De RL-leden. Take money. Reken, we plegen fraude. Ik kan dit niet meer verdoren. Want je take money voor wat zeer aan de regering zou ook kon doen. Toch? Na Joep of je schreef je moet gaan naar Colombia. Maar omdat je serie schreef je no man. Dus je moet rekening houden, alle nadelen zijn je doet, komt in jouw nadeel. Toch, like van Lashman Taki. Toch? Als je het kwade neemt, moet je rekening houden dat het kwade committee bakken. Dus blijven jullie oké. Ondertek nou een incrimonie, want deze vrouw kon een rijke vrouw zijn, die 5 jaar lang. Ik kon een rijke vrouw zijn, met een hoge auto, mijn huis uitgebreid. Maar ik denk aan één ding. Als ik ga naar de persoon die mij, en dat de Almachtige, dat ik hier ben gezet om het werk voor hem te doen. En ik doe het niet naar behoren, mijn talent en mijn gaven geef ik meer aan materiële zaken. Toch? Voor die ben ik bang. De dag dat ik moet lopen naar hem toe, waar hij me uitnodigt, komt mijn dochter. Je hebt je werk gedaan. Dus dat wil ik de mensen zeggen, vergeet niet. Wanneer je geld neemt, als mensen je bellen, ik wil je zoveel geld geven. Vandaag of morgen ga je rennen met je eigen kind, want je hebt je kind verkocht voor de regering. Ik heb een grandtangie en dus maar zij versteer me. Ja, ik ben jarig, ik ben 23 juni, ik ben een tweeling, mijn tweelingpaar zit in Holland. Zo'n uur zou ik in Holland zitten, maar vanwege de fraudeuze corruptiezaken in het Sint-Vincent ziekenhuis ben ik maar gebleven in Suriname. En ook vanzelf aan verkiezing. Goed, mevrouw Melgers, we hopen natuurlijk dat het goed komt. En u gaat met de directie praten, heb ik vernomen. Daarna? Ik heb niet te praten, ik heb niks te zeggen. Nee. U gaat ook niet even om te zeggen van, hey, soms augustus pas. Misschien maar met wous, met wat terug. Nee, dan gaan we het laten, mevrouw Melgers. Er is een mevrouw hier, ik noem namen, mevrouw Luitjes. Toch? Het kan niet zo zijn dat zij een besluit neemt. En wanneer ik naar de directie ga, dan zegt de directie, ze weten van niks. Integendeel moet de directie haar opdracht geven om dingen uit te voeren. Maar hier is het de omgekeerde wereld. Dus we waren bij de rechtszaak en mijn advocaat zei me ook, rustig Melgers, wanneer ik die mensen zie, ik mag het misschien niet hebben, toch? Maar ik heb Daphne Wous, 5 jaar lang, je weet hoe het is. Ik heb mijn mensen in Holland en nu pas weet mijn familie dat mijn kiespensioen, nu pas weten ze het. Want ik heb het altijd geheim gehouden. Goed. Dank u wel mevrouw Melgers dat u dit alles heeft belicht bij Cultuur TV.
RKZ Ziekenhuis momenteel kijkers en luisteraars. Dat was mevrouw Melgerts. Dank u wel. Een pensioenprobleem. RKZ CV Sensi Ziekenhuis heeft een pensioenprobleem. Als ik me niet vergis, de mensen die werken, toch? Hun pensioen wordt gezet voor de gepensioneerden. Dus men moet hier goed gaan uitdotteren om te kijken wat er aan de hand is. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. www.culturo.com for the generation them.